We hadden nu klaar een kutje heen op. Die hadden we bij klaar zien een plakje op waar te wennen. En dan zullen we nu in Sneek zien. 3 keer in de week rieden chauffeur Ale de Boer en Frits Dantema vanuit de Woorden naar Snits. In Ljouwen te stappen Klaas de Vries en Curti González in. Allereerst. Wij wachten op Curti, hè? Hij is altijd op tijd, hè? Maar hij is altijd wat later waarschijnlijk. Dus dan komt op fiets komen een taxi. Dat is ook een keer woord, joh. Je bent wel wend. Ja, we zijn wel wend, ja. Nee. Curti. Hi. Mogen we weer. Op tijd, jongen. Sowieso. Ja, heerlijk hè? Gebeurt het vaker Curti? Dat is toch letter best? Normaal gesproken op dinsdag wel, ja. Drokken daar, jongen. Nou ja, ik moet van de andere kant van de stad komen dan. Dat duurt het even. Al jaren rieden de mooie Meijenwaan en Snits. Het binnen wekelijks heel wat kilometers, maar saai is het beslist net. Het is altijd wel echt heel gezellig, hè? Dus dat is voor mij ook wel het belangrijkste. Dus dat is voor. Dat je hebt er wel echt bieden gezelschap. Zeuren, protten. Gaat ontstappen. Feestjes. Ja, af en toe even op voetbal, net te volgen. Want daar geven we altijd in. Maar ja, protten plezier meidje met elkaar. Muziekje erop. Netjes steende dat de autoritten gezellig binnen horen treien van de Fjouwer op bij ONS. Curti González speelt tak om seizoen voor de tjinstander van Sneun. Harkemasse Boys. Ik was toen een nieuwe uitdaging. Ik heb hier 10 jaar met heel veel plezier gevoetbald. En ja, ik heb nu nog de leeftijd dat ik over kan stappen. En ze wouden me graag hebben, dus ik wou ook in de buurt blijven voetballen. Ik wou niet nog langer in de auto zitten. Dus dan is Harkema, die speelt dan in hetzelfde niveau. Dus dat was de keuze eigenlijk vrij snel gemaakt. González is dwaande ons in het 10e seizoen bij ONS. Ek Klaas de Vries en Ale de Boer, die het al zo'n en 8 jaar voor de Snitser spelen, binnen dwaande maar het laatste seizoen. Het binnen goeie voor hun en ze hebben haar een lot onwaar verboen. Ja, op een keer is het mooi best. Lange noord wordt het, denk ik. Ja, wat Klaas zei, het is gewoon een keer mooi best. Dus maar in totaal met z'n 12, 15 jaar naar ONS reis genomen. Dus dat was een slagje harder, hè. Ik ben keel, ik ben de Gries. Dus, Het budget dat de wedstrijd in Harkemasse Boys Sneun haar een laatste Frieske derby is. Uit zijn voor Curti González, die dus takom hier bij de Boys speelt. In het zien hier dat hij ONS'er is hem wel duidelijk dat die Frieske derby een wedstrijd is die je spelen willen. Ja, dat is aan het begin, toen merkte ik het nog niet echt toen ik hier kwam. Toen was het gewoon een wedstrijd. Maar naarmate dat je hier echt al een tijdje speelt, dan leef je wel echt naar die wedstrijden toe. Dat zijn de leukste wedstrijden van het seizoen. Datzelfde gevoel libbert bij Klaas de Vries en Ale de Boer. De Vries maakt al eens jeder een bijzondere derby mee. In december 2017 maakte hij op Sportpark de Bosk de winnende goal, waardoor ONS de Harkieten versloeg. Dit is Klaas de Vries die op eigen helte de bal in balbezit krijgt. En er is geen van Harkemasse Boys die denkt, liever de verzwargie dat wij de bal helemaal aannemen. Hij kan zelfs zitten. Waar het strijd waar weer van Klaas de Vries. Dat is wel de potjes werd het recht om gaat. En dit extra leven. Dus dat is altijd mooi om te spelen. ONS wil altijd winnen van Harkema. Harkema wil altijd winnen van ONS. Dus dat geeft altijd een extra dimensie eraan. hij zoekt een beetje inside informatie van Harkema. En bij wat blessures en wat schorsingen, hakbiljet. Ja, en wij ben ik net in goede dwaan, maar ja, even hier op door, het is een derby. Hè? Hoe sluit die laatste derby als ONS er al? Ja, win het. Zeker win het.